De rest hier op Skimuseum gaat de aandacht lutsen in Amerika. De nieuwsite CNN had het Skimuseum uitroepen dat een van de mooiste eilanden van de wereld. Maar wat vinden de eilanders hier zelf van en klopt het ook wat er over het eiland skreun is? Ja, ik vind van wel. Ik bedoel, je hebt hele ongerepte stranden, duinen waar je niemand tegenkomt. Als ik 's ochtends ga lopen met de honden, ik heb 2 hondjes, kan het zijn dat je gewoon een half uur helemaal niemand tegenkomt. Dat is echt fantastisch. Ja, en het is elke keer anders. Schiermonnikoog is elk seizoen anders. Ik ben heel erg positief. Ja, het is gewoon een prachtige reclame voor ons geweldige eiland. En dus ik ben heel blij mee. Nou ja, niet zien aankomen natuurlijk. Ik bedoel, vanuit CNN, dat is wel bijzonder. Maar hartstikke leuk om te zien dat er animo naar is voor het eiland. De reacties van bewoners en ondernemers op het artikel binnen tegen positief. Ook bij het VVV-kantoor op het eiland binnen ze blij met de lovende woorden en beschouwen ze het als een groot compliment. Of nou takom simmer het eiland volstroomt met Amerikaan, nou dat zal even harren voor wat afvallen. Nee, daar ben ik zelf niet bang voor. Maar ze zijn natuurlijk wel van harte welkom. Want we hebben natuurlijk best wel heel veel buitenlandse gasten. Met name natuurlijk Duitse gasten en Belgische gasten. Maar er kunnen zeker Amerikaanse gasten bij. Nee, op zich niet. Want ik bedoel, we hebben maar zoveel capaciteit op de boten. Dus meer dan dat zal het niet komen. Het kan gewoon niet. Maar hoe komt zo'n grote Amerikaanse nieuwsite nou bij Sandwich Island? Ja, dat is vorig jaar via een dame die hier een huisje heeft, of tenminste een familiehuis heeft. En die heeft dus eigenlijk gezegd van, goh, je moet eigenlijk even praten met de VVV. Dus Terry Ward, de schrijfster zeg maar, de journaliste, heeft contact met ons gezocht. En wij hebben haar informatie verstrekt. En wij hebben haar foto's getoond van, goh, dit is ons eiland en zo mooi is het. Boeten dat er skreun wordt dat het eiland prachtig is, schreeuwt Terry Ward ook dat er net een heel soort te belibjen is. Maar dit is nevens de bewoners net weer. Nou, er is genoeg te doen hoor. We vervelen ons hier echt niet. Nee hoor. Maar inderdaad, voor toeristen is natuurlijk de natuur het allermooiste en de rust.